De geest van de Heer is op ons, gevangenen vrijlating uit te roepen. Amen. Halleluja. Om te verbinden de gebrokenen van hart. Om uit te roepen het jubeljaar van de Heer. Halleluja. Dat is de reden waarom de geest van de Heer op ons is. Om uit te delen. Om het licht uit te delen. Om mensen het goede nieuws te verkondigen. Amen. Dat was grappig. Ik was gisteren aan het voorbereiden op mijn werk. Dat is altijd goed. Het is gezegend werk. Als je Gods woord voor kan bereiden op je werk, toch? Stop. Geld verdienen terwijl dat je het woord voorbereidt. Dat is prima. Ik liep langs een ruimte waar onze... Ik werk voor Defensie. Een groot gebouw hebben we. En daar staat een blusgasinstallatie. Of tenminste, dat is een technische ruimte en daar maken ze gebruik van blusgas. Dat is een gas en die, als er dan brand is, zeg maar, dan neemt dat de zuurstof weg, denk ik. En dan kan het brandje niet meer branden. Zo werkt dat. Driehoek van brand. En dan als je de zuurstof wegneemt, dan stopt het ermee. Maar het grappige was dat ik loop vaak door die gang. Dat is heel bijzonder, maar daar zal ik zo dadelijk nog iets over vertellen, wat daar gebeurt in die gang. Maar, het is gewoon grappig. Maar ik liep daar doorheen. En als je een ontmoeting hebt gehad op een plek met Jezus, dan is dat vaak ook waar je gevoel op zet, of je geloof op zet, op het moment dat je daar weer komt, dat het er dan weer is. Amen. Heeft iemand dat wel eens, dat je een beetje vaste plek hebt, waar je de aanwezigheid van God voelt? Amen. En je zet daar meteen je geloof op. Zodra ik die ruimte binnenkom, voel ik de aanwezigheid van God. Dat is bizar. Het is gewoon één gang in het hele gebouw. Maakt niet uit waar ik loop, maar als ik die gang binnenloop, dan is dat er. En ik zal het zo dadelijk uitleggen in het onderwijs wat ik wil delen, waarom dat is, waarom ik geloof dat dat is. En wat daar gebeurd is, maar ik zet mijn geloof daarop. En vervolgens ik liep met God te praten en op een gegeven moment zei de Heilige Geest, kijk naar die deur. En ik keek ernaar en er zat zo'n sticker op van, er stond op, blusgas bij activatie ontruimen om verstikking te voorkomen. Dan moet je daar niet zijn, zeg maar. Maar ik ervoer heel erg van, dit is wat er gaat gebeuren met onze samenkomsten. Alleen dan andersom. Dus er gaat een tegenwoordigheid van God komen, die zonde, ellende en al dat soort dingen verstikt en wegneemt. En Arnoud sprak volgens mij vorige week, of die week daarvoor alweer, over die wolk. Die glorie van God, die presence, die aanwezigheid, die dikke wolk. En dat ervoer ik daar zo, met dat blusgas wat dan in zo'n ruimte, helemaal die ruimte zo vult. Waardoor je op dat moment niet aanwezig bent, maar dan ga je gewoon hartstikke dood. Maar als jij in die ruimte aanwezig komt op het moment dat de glorie van God daar is, dan gaan heel andere dingen dood, amen. En dan moet je er juist zijn. Maar dat is bizar, want er zijn verhalen en daar lezen wij ons op in en daar pakken wij ons geloof op. Verhalen dat ze kerkdiensten houden, dat ze niet eens de deur binnen kunnen komen, omdat de kracht van God daar zo sterk aanwezig is. Dat ze niet op hun benen kunnen blijven staan, omdat de presence daar zo sterk aanwezig is. En ik heb geen idee wat jullie willen, maar ik wil dat. Ik wil dat. En het liefst wil ik nog meer dan dat. Amen. Want ik geloof dat God dat wil doen. Ik geloof sterker nog dat dat gewoon is wat we moeten doen, jongens. En we hebben altijd een bepaald beeld van samenkomsten. Ik denk dat we ons beeld moeten gaan verleggen. Dat we het normaal moeten gaan vinden. Om met elkaar een zware tegenwoordigheid van God aanwezig te hebben. Dat je er niet kan ontkennen. Dat als mensen binnenkomen, we hebben het vaker gehad al hier. En prijs God daar al voor, maar het gaat alleen maar erger worden. Dat mensen die totaal Jezus niet kennen hier binnenkomen, vanaf het eerste moment een gevoel in hun buik krijgen, emotioneel worden en zeggen, ik heb geen idee wat dit is, wat dit is. Dat is de kracht van God die hier rust, amen. En je moet je bekeren van je zondige leven, je moet naar Jezus toe. En mensen doen het maar met alle liefde, als ze zo'n aanraking krijgen, halleluja, tuurlijk. De kracht van God, dan moeten we in terug, alright? Grappig is, ik heb uiteindelijk heel veel, dus ik heb geen idee, ik denk niet dat ik het allemaal ga doen, maar dat geeft niet. Maar ik ga het uiteindelijk hebben over de vrezen des Heren. Dat is een goed woord. Want dat komt namelijk een aantal honderden malen voor in de Bijbel. Dat is wat. Dat betekent dat we daar eens wat kennis voor op moeten doen. En dat is denk ik ook een term die we niet zo goed begrepen. Maar voordat ik ga doen, wil ik even iets delen, want ik was gisteren, ging ik voorbereiden en eigenlijk daarvoor al kreeg ik flarden, dus zo werkt het vaak. En dan op een gegeven moment wil ik dat dan een beetje gaan samenbundelen, want dan denk ik van oké, hier wil God over praten. En het grappige was, en daar wil ik jullie een beetje mee bemoedigen, is dat ik, dat leer je op een gegeven moment een beetje herkennen, maar dan ga je tijd met God nemen en dan ga je naar hem toe en dan komt er een stemmetje.
weet niet of jullie dat wel eens hebben. Komt er een stemmetje en die zegt, Rick, vandaag gaat God niks tegen jou zeggen. Ja, dat is toch wat? In je gedachten zo, hè? Zo. Vandaag dat wordt hem niet, joh. En morgen moet je preken en er komt niks. Er komt niks. Ik dacht, maar wacht even. Het mooie is, als je dat een beetje kan leren herkennen, daarom wil ik het delen, want ik denk dat jullie dat ook wel eens hebben. Dat je tegenwoordigheid van God ingaat, of je moet iets doen, of weet ik veel, dat er een stemmetje komt die zegt, vandaag wordt het hem niet. Of nu niet. Weet je wel, je roept iemand naar voren, en dat er dan, dat kan soms gebeuren, dat je denkt, nee, maar nu gaat er geen kracht stromen. Dit zal niet werken. Zit iedereen te kijken, het zal niet werken. Maar dat is zo mooi, want dat is een heel makkelijk middel om daartegen te vechten. Want dat is namelijk een aanval van de duivel, amen? Die probeert jou namelijk te roven. En wat je dan moet doen, is dan zeg je, nee, het gaat wel gebeuren, amen? Want dat is het woord van God. Gods woord zegt dat als je naar hem toe gaat, dat hij altijd zal spreken. Gods woord zegt als jij een hand op een zieke legt, dat hij altijd zal genezen, amen? Dus dat is een leugen van de duivel, en die moet je wegsturen. En het mooie was, op het moment dat ik dat deed, kwamen de woorden van God. Dus dat is goed. Maar wat je zo snel kan doen, is dat je een soort onzeker over wordt. En dat je denkt, ja. Ik heb ook niet zoveel tijd met God doorgebracht. Of ik heb ook dit. En dan komt die aanklacht en dat voedt nog even iets meer. Bladibladibla. En voordat je het weet, ben je helemaal van je geloof afgevallen. Dat kan snel gaan. Niet doen, oké? Meteen wegsturen. Verzet je tegen de duivel. En ga in de kracht van God wandelen. Alright. En wat je gewoon goed moet onthouden is, je hebt gewoon een opdracht. Ik heb een opdracht om hier te staan, om het woord te delen. Ik geloof dat het een opdracht van God is om dat te doen. Dus ik heb die opdracht gekregen, dus ik moet het ook gewoon doen. Ik moet gewoon ook die woorden ontvangen van God. We hebben ook een opdracht gewoon om zieken te genezen, om demonen uit te drijven. Dus je hebt, dat is zo mooi. Ik hoorde een verhaal van Reinhard Bonke. En die zat dat te vertellen. Die zegt, ik stond op een podium met een paar miljoen mensen voor me. Dat is altijd goed. In Afrika deed hij dat. Reinhard Bonke, wie kent hem? Ja, even opzoeken jongens. Power. Miljoenen mensen tot Jezus gebracht. Dat zijn voorbeelden wat mij betreft maatstaven waar we lekker naartoe moeten. Dat is hartstikke goed. Zaal met, of een open lucht doet hij dat altijd, in Afrika deed hij dat. En miljoenen mensen, en hij kreeg van God te horen, er zijn mensen die doof zijn in deze zaal of niet konden horen. Er zitten mensen, je moet zeggen, ga staan en ik wil ze gaan genezen nu. Dus hij zei, oké, iedereen die, volgens mij was het doof of niet kon spreken of blind, ik weet het niet, maakt niet uit. Gingen zo vijf, een van de eerste rijen gingen zo staan. En hij zegt, en dan gebeurt het, hè. In zo'n samenkomst met een paar miljoen mensen. Het stemmetje van de duivel. Je gaat bidden, maar wat als er niks gebeurt? Wat als er niks gebeurt? Zo beschrijft hij dat ook zo heel mooi. Maar vaak is het gewoon je eigen gedachte of iets wat daar komt. En hij zegt, mijn antwoord is dan altijd. Het maakt niet uit of er iets gebeurt. Maar ik heb gewoon een opdracht en dat is bidden voor de zieken en zorgen dat ze gezond worden. Amen. En de rest is voor God. Alright, dat had ik op mijn hart om even te zeggen. Dus dat is vast voor iemand. Dat het goed. Ik geloof dat wij nog niks hebben gezien. Ik geloof met elkaar dat we op een bepaald niveau zijn gekomen. Waarbij we kunnen zeggen soms van wauw, geweldig, wonder en tekenen. We zien mensen genezen. We zien mensen genezen van kanker. We zien mensen genezen van zware depressies. Kijk, die komt even in de kerk kijken. Is dat goed? Halleluja. Dat is goed hoor. We zien fantastische wonderen en tekenen. Maar ik geloof, constant legt God in mijn hart. Rick, neem er geen genoegen mee. Neem er geen genoegen mee, want er komt veel meer aan. Er is veel meer. Er is een veel grotere kracht van God beschikbaar. Echt waar. Dus ik wil ook echt, eigenlijk echt, dat jullie er allemaal naar uitstrekken. Dat jullie ook daar je geloof op gaan zetten. Van jongens, er is nog een veel dikkere tegenwoordigheid van God. En onze maatstaven, die met, qua kerk en zo, die slaan echt nergens op. Slaan echt nergens op. Dus we moeten dat ons denken echt op gaan vernieuwen. Als de kracht van God komt, man, ik kan je echt vertellen, als de kracht van God hier echt een keer komt, staan jullie allemaal niet meer op jullie voeten. Echt niet. Echt niet. Kan niet. Dan gaan we zo dadelijk in het woord van God zien. Dat kan niet. Als de kracht van God echt komt. Dus maak je maar gereed, zou ik zeggen. Want we gaan ervoor. Let's go. Hebben we er zin in of niet? Of willen we het niet? Kan ook. Dan zal het ook niet gebeuren. Zo is het ook alweer. Ik wil het. Come on. All right. Let's go. Pure aanbidding hebben we dan nodig. Pure harten. Gast erop. Geloven moeten we. Het profetische woord van Emma Stark had ik het over gehad. En daar spreekt zij ook zo over. Het glazen plafond dat tot weg is. Er is een tijd dat de kracht van God, dat God speurt over de aarde. Zij heeft letterlijk over de hele wereld. Waarbij die kijkt naar plekken waar die glorie van God kwijt kan. Er zijn heel veel plekken, geloof ik, die willen die glorie van God echt niet. Die willen gewoon een liturgietje afwerken en dan gewoon weer lekker snel naar huis.
Daar kan God zijn glorie niet kwijt. Het zal lastig worden. Want er moet een open hart voor zijn. Mensen moeten het willen. Amen. Dat is net als dat je gered wil worden. Dat is een keus. Je hoeft het niet. We dwingen niemand. Ik zou het je aanraden. Van harte. Heel hard. Heel hard. Man. Dat heeft God veel goede dingen voor mij gedaan. En dan kan je er gewoon vrijmoedig van getuigen. Als God veel goede dingen in je leven doet. Emma Stark beschreef er ook over huizen van worship. Huizen, zij beschreef letterlijk huizen waar mensen aan het worshipen waren, waar de kracht van God kwam. Zij beschreef een engel, zij was volgens een half uur lang was ze aan het profiteren, was bizar wat voor kracht van de Heilige Geest onder dat filmpje zat. Je moet hem maar eens opzoeken, Emma Stark, volgens mij is het van gisteren of zo die profetie. En zij begint op een gegeven moment in de geest te spreken over dat zij een engel ziet en die gaat huis van huis en die gaat de glorie van God daar steeds dikker maken. Dikker, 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 dikker. Ik denk, halleluja, House of Miracles. Al die huisgroepen, engelen langs de deur. Huppakee, kracht van God erbij. Dikkere zalving, dikkere glorie. Ik pakte hem in mijn geest. Ik zeg, dit is een waar woord voor House of Miracles. En ik proclameer het over de huisgroepen. Ik proclameer het dat de kracht zal toenemen. De tegenwoordigheid van God zal toenemen. Amen. En dat we pure aanbidding gaan maken. Dat we onze harten echt oprecht op hem zullen gaan stellen. Amen. En de vrezen des Heren gaat daar heel erg bij helpen, geloof ik. We moeten een eenheid krijgen binnen het lichaam van Christus, zei Emma Sterk. We moeten geen water meer bij de wijn doen. We moeten geen verzinsels van mensen meer hebben. We moeten daarmee afrekenen. We hebben te veel menselijke verzinsels in de kerk toegelaten. Heel erg veel. Die niet op het woord van God gebaseerd zijn. Mensenkennis is het. Verzinsels, gedachtespinsels. En heel vaak geloof ik nog eens vanuit een demonische hoek komen ook. Waardoor de kracht van God weg is. Waardoor de tegenwoordigheid van God niet kan rusten. We hebben geen mensenvrees, moeten we mee afrekenen. Geen compromissen meer sluiten. Maar we moeten de rauwe waarheid van Gods woord. Halleluja, we moeten God gaan geloven. Alright, we moeten muzikanten vrij gaan zetten. Daarom vind ik het zo tof dat Esther gewoon even vandaag langskwam. Die zegt, ik ga worship, halleluja. Ik wist het niet, maar het was power. Come on. Nee, ik wist het niet. Lekker toch? En vervolgens allemaal nummers uitkiezen die volledig bij je preek aansluiten. Nou, dan is het volgens mij Heilige Geestleiding, denk je niet? Dan denk ik, alright, we zitten op de goede weg, jongens. Mooi was, ik was in Italië. Ik was tijd met God. En we zaten, dat weten jullie ondertussen nu. Maar ik zat bij Rome. Jullie ook? Oh, Anne ook. Ja, Anne ook. Anne was erbij, halleluja. Maar ik, dat is altijd fijn. Hoef je niet alleen te reizen. Ja, stop hè. Maar we zaten bij Rome en we zaten aan de rand van Rome. En je kon vanuit wat we een huisje wat we geboekt hadden, kon je een soort over, een beetje langs het huis kon je een soort overzicht van Rome had je. En ik keek daar s'avonds laat naar. En dat wil ik met jullie delen, want ik zag daar verschillende lichtjes, uiteraard, van al die huizen. Maar wat ik dan ga doen, is, God spreekt heel vaak op die manier. Ik zie iets en er valt mijn oog op en dan ga ik tegen God zeggen, wat wilt u daarmee doen? En dan wil God vaak iets daarin in openbaren. En wat ik daar zag, is ik zag allemaal lichtjes en de ene waren fel en de ander minder fel. Dat zal vast zeggen iemand die een dikkere lamp aansteekt en iemand een minder felle. Maar dat viel me op, dat het verschillende lichtjes waren. En wat er gebeurde, is dat het leek alsof er een soort waas over die stad. Want dat heeft vast te maken met de warmte. Je kan het vast allemaal natuurlijk beschrijven. Maar de Heilige Geest zei, kijk daarnaar. Je ziet dat ze minder fel en fel zijn. En je ziet ook dat er een soort waas overheen ligt, over die hele stad. Waardoor sommige oplichten en sommige weer minder worden. Sommige oplichten, sommige weer minder worden. En ik dacht, wat is dat hier? Wat wilt u daarmee zeggen? En de Heilige Geest sprak tot mij. En hij zei, Rick, dit is zoals het lichaam van Christus er op dit moment bij zat. Allereerst waren ook heel veel donkere plekken in die stad te zien. Maar het lichaam van Christus, sommige schijnen fel en sommige schijnen minder fel. Sterker nog, sommige hebben ooit fel geschenen, maar gaan minder fel schijnen. En weer fel, en weer minder fel, en weer fel, en weer minder fel. Die hebben het lastig. Die zitten niet stabiel. En sommige bleven wel. En sommige bleven zachtjes schijnen. En de Heilige Geest zei, dit zijn individuen, zijn mensen binnen het lichaam van Christus die... En toen vroeg ik van, oké, maar hoe kan het dan, dat ze dan minder fel, je kan het dan hebben over goede werk en zo. Maar God sprak tegen mij, hij zei, dat ligt aan de mate van openbaring die ze hebben van mij. Het gaat om de mate van openbaring. Mensen die grote openbaring hebben van de kracht van God en wie God is, die schijnen feller, automatisch. Dus het is niet zo van, die feller schijnen, die hebben heel veel goede werk en heel veel vrucht, dat is een leugen meteen. Maar het gaat erom dat die pakken de openbaring, die pakken de waarheid. En automatisch gaan de wonderen en tekenen volgen en ren je ermee.
Maar dat is een wisselwerking. En je ziet dus dat sommige mensen, die hinken op twee gedachten. Dus die gaan af en toe, pakken ze de openbaring en denken ze, misschien toch niet, misschien toch wel, misschien toch niet, misschien toch wel. Je hebt te maken met ziekte, bijvoorbeeld sommige mensen in hun eigen lichaam, christenen in hun eigen lichaam. En soms zitten ze, halleluja, prijs de Heer, genezing is voor mij. En twee minuten later denken ze, ik voel het en het doet toch eigenlijk wel pijn en ik vind het toch lastig. Dat is natuurlijk, dat is logisch ook. Alleen we moeten op een mate komen dat we het woord van God dusdanig kennen, dat wij zeggen, de striemen van Jezus hebben mij genezen in Jezus' naam. Die ziekte moet wijken van mij, het is voorbij, het hoort er niet. Maar dan moet je dik in het woord van God zetten, dan heb je een openbaring nodig van dat het echt waar is. Anders ga je fel, minder fel, en dan ga je ook met genezing zien. Dan ga je soms lopen twijfelen, heb ik zelf ook. Dat je bij iemand komt die zegt, ik heb last van mijn knie, wil je ervoor bidden? Ja, tuurlijk. Maar ergens voel ik een soort van een twijfel erbij. Kennen jullie dat onderwijs van Tom de Wal? Geloofsboeken die geloven voor het onmogelijk, heeft hij nu een serie. Man, dat is power. Wat hij daar beschrijft, vind ik zo interessant, is dat wij hebben geloof nodig, maar wij moeten ondertussen niet twijfelen. Dat is echt interessant. Ik hoop dat jullie, of ik weet zeker, jullie hebben allemaal geloof. Sowieso. Ook voor genezing. Jullie kennen het woord van God. Zijn streamen hebben jou genezen. Maar ondertussen kunnen we twijfelen. En dat is een showstopper. En wat we moeten doen is, we moeten die twijfel eruit prediken met elkaar. Eruit lezen met elkaar. Openbaring van Gods woord, dat je niet meer kan twijfelen. Geloof is een vaste grond. Dat is gewoon, dat is iets dat staat volledig vast. Het kan niet anders. Dat als je die zieke die handen oplegt, dat hij gezond wordt. Het kan niet anders, omdat God het zegt. Amen. En daar moeten we met elkaar heen. En dan worden we met elkaar felle lichten. Amen. Ik vond het een mooi woord, dus ik wil hem graag delen. Ik dank God voor openbaringen die hij geeft en voor beeldspraak ook die hij gebruikt. En wat God heel erg sprak daarbij, is ook, zeg dat de tijd dringt. Het grappige vond ik dat Sam, die kwam vanochtend naar mij toe, en die zei van, volgens mij moeten we soms iets meer nadruk leggen op het feit dat we in de eindtijd leven. Ik dacht, ergens heb ik het, maar ik heb het hier dus staan, dus dat is wel goed. Zeg tegen de mensen dat de tijd dringt. De tijd is nabij. Maar hij zegt ook, de oogst is rijp. Dus zorg er ook voor dat je klaar bent om die oogst binnen te halen. Om met kracht op de wereld te wandelen, om te zorgen dat je het lichaam van Christus met kracht bent. Zorg ervoor. Hij zegt, zorg ervoor dat mensen zich daarvoor gaan toerusten. Laat ze zich tot mij keren. En hij zegt daar letterlijk, en niet tot al die verschillende predikers en ze tegenover elkaar gaan zetten en dat af gaan wegen wat de waarheid is. Ik zeg, wat bedoelt u daarmee, Heer? Er zijn mensen die allemaal verschillende onderwijsdingetjes luisteren en dan vervolgens denken, dit is wel, dit is niet, volgens mij is dit wel. Het is heel simpel, je moet dit gaan lezen. Dit. Wie heeft er allemaal zo'n ding? Als je hem niet hebt, dan gaan we hem vanuit House of Miracles geven aan je. Dat kan niet. Ik wil ook eigenlijk gewoon dat je hem fysiek hebt. Ik wil gewoon dat je hierin kunt kleuren. Dat je gewoon dat het een kleurboek wordt. Dat je kunt schrijven, dat je kunt onderstrepen, dat je kunt verwijzen, pijlen zetten, markeren. Ik heb allemaal verschillende kleurtjes. Ik heb gewoon, als ik groen doe, dan is het een opdracht voor mij. Dan moet ik dat doen. Sommige mensen zeggen, ik moet toch niks, ik moet toch niks. Je moet heel veel dingen doen van God. God is namelijk een God van beloftes. En God zegt, ik heb een verbond gemaakt met jou. En als ik een verbond met iemand sluit, dan hebben we twee kanten. Jij doet dit, doe ik dat. Dat is wat God constant zegt. Constant. Geloof jij, dan geef ik dit. Geloof jij, geef ik dit. Als jij met je mond beleidt en met je hart gelooft dat Jezus Christus, dat is een opdracht, dat is iets wat je moet doen, dan zul je zalig worden. Amen. Zo werkt het. Maar dan moet je wel in het woord van God. En dat is zo lekker. Dan schrijf ik het met groen. Groen doe ik de opdracht. En vervolgens geel is de belofte. Je ziet constant in mijn Bijbel, groen, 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 geel, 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 geel. Het is vaak een paar regeltjes groen en vervolgens is het allemaal geel. Maar dan moet ik wel kijken, die groene dingen, doe ik dat? Zit ik in de schuilplaats van de Allerhoogste dag en nacht? Omgeef ik mij met de waarheid? Zit die waarheid in mijn mond? Wijk dat wetboek niet dag en nacht van mijn leven, zoals Jozua de opdracht krijgt? Want dan zullen al jouw wegen voorspoedig worden. Dan zal ik je behoeden voor de strik van de duivel. Dan zal ik alle ziekte uit je lichaam doen wijken. Dan zal geen plaag jouw tent naderen. Dat is Psalm 91. Psalm 23. De Heer is mijn herder, mij ontbreekt niks. Halleluja. Maar is de Heer je herder? Dat is een vraag voor sommige mensen. Sommige mensen lopen achter de duivel aan.
Maar de Heer is je herder. Mijn schapen herkennen mijn stem, zegt God. Herken zijn stem. Ga naar hem toe. Zoek hem. Dan is de Heer je herder. En dan zal hij je leiden. Dan is Psalm 23 voor jou. Alle beloften. Het is één grote gele bende bij mij. Helemaal. Pff. Alleen het woordje herder is groen. Maar dat is interessant, toch? Ik hoop dat het een openbaring voor je is. Dat je denkt, wauw. Ik hoef enkel de Heer als mijn herder te pakken. En hem op die plek te zetten. En hem te volgen. En te doen wat hij van mij vraagt. Een schaapje die lekker achter Jezus aan. Dan zal je liggen in groene weides. Halleluja, maar er staan een partij beloftes in, dat is niet normaal. En dan zul je ook, ik kan me niet voorstellen dat je dan nog twijfelt aan of ziekte, of dat bij je hoort. Kan niet, het moet wijken. Het staat constant in het woord van God. Het moet wijken, het moet wijken, het moet wijken. Alright, oké, we zijn al begonnen met de preken, dat is goed. Vrezen des Heren gaan we het over hebben. Ik geloof, dit is een mega sleutel om de beloftes van God te gaan ontvangen. Interessante is, waarom wil ik het over de vrezen des Heren hebben? Dat is omdat er is een profetie van Troy Black. Ik weet niet of wie kent Troy Black? Moet je maar eens opzoeken op YouTube, Troy Black. Het is een profeet. Heel veel dingen van hem komen uit. Dat is echt heel tof. Hij maakt YouTube-filmpjes en dan verwijst hij ook van dingen die uitkomen. Dus je kan het gewoon echt heel goed testen of hij waar woord spreekt. En of zijn. Dat is heel simpel. Een profeet kan je enkel weten dat het een profeet is door te kijken of die dingen die hij profeteert, of die ook echt uitkomen. Anders is het... Slappe hap, wat mij betreft, moet je er niet naar luisteren, dan slaat het nergens op. Maar hij profeteert, hij heeft vorig jaar al geprofeteerd over Nederland, en hij heeft vervolgens nog een keer geprofeteerd over Nederland, in twee filmpjes. En het eerste filmpje zegt hij letterlijk, ik zag een vlag en ik wist niet welk land, het was rood-wit-blauw. Dat heeft hij opgezocht, is de Netherlands. Maar dat daar een mega opwekking zou ontstaan, en dat over de hele wereld zou uitspreiden. En toen dachten wij met House of Miracles, die is voor ons, halleluja. Deze willen wij. Maar vervolgens geeft hij, dat is echt heel bijzonder, je moet hem maar eens opzoeken, maar hij geeft een aantal voorwaardes die wij moeten gaan doen. Dat is best bijzonder, want God spreekt gewoon, prima, wil jij een opwekking? Prima. Maar dan moeten er wel bepaalde dingen gebeuren. En vervolgens begint hij te profeteren over het feit dat hij 7 traptreden ziet. Dat is heel interessant, dus hij spreekt over 7 traptreden en hij zegt, ja, ik heb het gevoel in mijn geest dat het gaat over de 7 geesten van God. Ik weet niet of je daar wel eens van gehoord hebt. 7 aspecten van de geesten van God. En staat in Jesaja 11, staan die beschreven. Er zijn ook in Openbaring over de 7 lampen die om de troon van God schijnen. En vervolgens zegt hij, die 7 aspecten van God, die zullen maken dat wij in een bepaalde trap omhoog die opwekking zullen bereiken. En met de kracht zullen gaan wandelen die God wil. Maar dat betekent dus dat we, dat is grappig, het zijn niet per se opdrachten die we dan moeten doen, maar we moeten dus openbaring krijgen van die 7 aspecten van de Heilige Geest, die ons op die manier door ons heen kunnen werken. En als we hem even gaan opzoeken, Jesaja 11. Iedereen heeft een Bijbel, anders heb je hem volgende week. En als je er geen geld voor hebt, dan betalen we hem. Dit is je kans. Meld je aan. Zo werkt het ook alweer. De bonnetjes kunnen naar Nick. Nee, maar geef het even aan, echt oprecht. We gaan het allemaal bekostigen, want dit is van levensbelang. Jesaja 11. Het gaat over de Messias, over Jezus. En wie weet dat Jezus ons voorbeeld is. We moeten worden als hem, amen. Jesaja 11, en dan vanaf vers 1 doen we ja. Want er zal een twijgje opgroeien uit de afgehouwen stronk van Isaïe. En een lood uit zijn wortels zal vrucht voortbrengen. Dit spreekt over de Messias, over de komst van Jezus. En dan staat er, op hem zal de geest van de Heere rusten. De geest van wijsheid en inzicht, de geest van raad en sterkte, en de geest van de kennis en de vrezen des Heeren. Het zijn 7 aspecten van de geest van God. En ik geloof dat we met elkaar hier openbaringen moeten van krijgen, van deze 7 aspecten. En als we dat gaan doen, dan gaan we echt hele mooie dingen zien. En we zien het al, want we hebben een heel grote openbaring over het feit dat we bijvoorbeeld de geest van openbaring en wijsheid, zoals Efeze 1 ook over spreken, we hebben best wel veel over gepredikt. We hebben die geest nodig, de geest van God, die ons openbaring en wijsheid geeft in het kennen van God. Dat is een aspect van de Heilige Geest. Oké? Okay? Daar hebben we vaak best wel openbaring van. Ja, de Heilige Geest die geeft ons openbaring. Dat is dus wat de geest van God doet. Snappen jullie dat? Maar wat de geest van God dus ook doet, is hij geeft de vrezen des Heren. En als je dan 1 vers verder leest,
Dan staat er in vers 3, zijn ruiken zal zijn in de vreze des Heren. En dan staat er in het Engels, and shall make him of quick understanding in the fear of the Lord. Want soms snap ik HSV niet helemaal, dan ben ik net aan een nieuwe generatie. Maar dat betekent dus dat de Heilige Geest zorgt dat wij snel begrijpen wat de fear of the Lord inhoudt. Dus hij geeft ons openbaring over wat de fear of the Lord überhaupt is. En hij geeft ons fear of the Lord. Oké? Okay? We moeten even goed bij de les blijven hoor jongens. Dit wordt wat? Snappen we het? Dus we hebben een Heilige Geest gekregen, dat is duidelijk hè. Die Heilige Geest die doet een aantal dingen voor ons. Die helpt ons. Jezus zegt letterlijk, ik ga jullie een helper sturen, een trooster. Maar vervolgens denken mensen, oké, ik heb de Heilige Geest, halleluja, leuk, doei. Ja, dat zo werkt het niet. Je moet nu gaan kijken, oké, ik heb de Heilige Geest. Wat is dat? Wie is de Heilige Geest? Wat doet de Heilige Geest? En de Heilige Geest zie je hier dus 7 aspecten. 7 dingen. En daar gaan we met elkaar openbaring van krijgen. En één daarvan is, hij zorgt ervoor dat je de vreze des Heren krijgt. En als je dan de Bijbel gaat lezen over de vreze des Heren, dan kom je over heel interessante dingen, waarom we dat nodig hebben. Het is een facet van de Heilige Geest. De Heilige Geest zorgt ervoor dat je überhaupt dit kunt begrijpen. Oké, okay? Die gaat openbaring geven. Als je het dan over de vreze des Heren hebt, ik besef me dat het soms een ingewikkeld is. Ik ga hem echt mijn best doen om het goed uit te leggen. Maar wat is de vreze des Heren niet? Want sommige mensen die denken dat het een angst voor God is. In het Engels staat er namelijk fear of the Lord. Maar het is geen natuurlijke angst, als je de Bijbel leest. Het is geen angst voor dat God bijvoorbeeld straft. Want Jezus heeft de toorn letterlijk voor ons gedragen, gedronken, de drinkbeker, amen. Dus die toorn van God, daar staat Jezus tussen. Die staat voor ons te pleiten, oké? Dat is heel belangrijk. Het is geen natuurlijke angst voor God. Het is ook geen demonische angst. Wij hebben mensen moeten vrijzetten van een geest van angst. In de 1 Timotheusbrief staat dat ook. We hebben geen geest van angst gekregen van God, maar een geest van... vrijmoedigheid, bezonnenheid, kracht. Amen. Van een clear mind, een heldere geest is dat. Dus het is ook niet een geest van angst. Het is geen angst, want dat is van de duivel, letterlijk. Het is demonisch. We hebben geen angst. Jezus zegt constant, vrees niet, vrees niet, vrees niks. Weet voor geen ding bevreesd. Het is ook geen mensenvrees. Sterker nog, het is juist het tegenovergestelde. Het gaat er juist voor zorgen dat het van je afbreekt, dat soort dingen. Alright. Wat belangrijk is als je het over de fear of the Lord hebt, dat voornamelijk in het Oude Testament genoemd wordt. Sterker nog alleen maar. Best interessant. Maar het is wel voor vandaag de dag nog steeds. Sommige mensen denken, ja, alles Oude Testament, doen we geen zaken mee. Dat is onzin, want God is niet veranderd. God is niet veranderd. Psalm 19. Mag je even opzoeken. Ik ga veel in het woord van God lezen. Ik dacht, dat is misschien wel goed. Dan blijf ik in ieder geval een beetje bij de waarheid. Psalm 19, vers 9. En dat zegt, de bevelen van de Heere, Psalm 19, vanaf vers 9. De bevelen van de Heere zijn recht. Zij verblijden het hart. Het gebod van de Heere is zuiver. Het verlicht de ogen. En de vreze van de Heere is rein. Zij houdt voor eeuwig stand. De bepalingen van de Heere zijn waarachtig. Met elkaar zijn zij rechtvaardig. Zij zijn begerenswaardiger dan goud... Ja, dan veel zuiver goud en zoeter dan honing en honingzeem uiteraard. Ook wordt uw dienaar daardoor gewaarschuwd, in het houden ervan ligt loon. En ik geef al een paar dingetjes weg, maar we gaan het hebben over wat gaat de vreze des Heren doen? Waarom hebben we dat nodig en wat is de vreze des Heren? Oké? Want het is namelijk een belangrijk ding. Want in Jesaja 33, hoef je niet op te zoeken, vers 6, dan staat er, hij zal zijn de vastheid van uw tijden, een rijkdom aan heil, wijsheid en kennis. En dan staat er, de vreze des Heren zal zijn schat zijn, is een schat voor ons. De vreze des Heren is een schat voor ons. Waarom is dat dan zo? Wat doet de vreze des Heren? En ik kan je vertellen... dat als ik deze dingen op ga noemen, dan ga je heel enthousiast van worden. En dan denk je, oké, die vreze des Heren, dat moet ik hebben. Dat moet ik hebben. Want er staan beloftes in Gods woord, dat is echt next level, let op. 1.
De vrees des Heeren is het begin van pure wijsheid, van openbaring. En God gaat je onderwijzen op die manier. Let op, Spreuken 9 vers 10. Waar veel in Spreuken zijn. Psalmen, Spreuken. Psalmen is in het midden van je Bijbel. Dan doe je even iets verder en dan zit je in Spreuken. Makkelijk, hè? Spreuken 9 vers 10 zegt: het begin van wijsheid is de vrezen des Heeren. En dan staat er in het Engels: the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Wie wil er hier graag wijs zijn? Wijze beslissingen maken, verstandige keuzes. Dan begint het bij de vrezen des Heeren. Ik heb het nog niet gehad over wat de vrezen des Heeren is, maar dat komt nog. Dit is puur een teaser waarom je het wil. Psalm 25. Je hoeft het niet allemaal op te zoeken. Ik ga gewoon af en toe even door. Psalm 25 vers 12. Je hoeft hem alleen op te schrijven. Dan kan je hem thuis terugzoeken. Of de recording terugluisteren. Wie is de man die de Heere vreest? Hij onderwijst hem in de weg die hij moet kiezen. Zijn ziel overnacht in het goede. Dan staat er vervolgens: zijn nageslacht zal de aarde bezitten. Vertrouwelijk gaat de Heere om met wie hem vrezen. Zijn verbond maakt hij hun bekend. God gaat openbaringen geven van geheimenissen die in zijn verbond verscholen liggen. Die geeft hij aan de mensen die hem vrezen, die vrezen des Heren hebben. Het is een voorwaarde om dit te ontvangen. Het is een voorwaarde om openbaring te krijgen. Dat je de Heren moet vrezen. Alright? Zijn wegen zullen recht worden. Punt 2 is, het vermeerdert je dagen. Wie wil hier veel dagen leven op aarde? Sommige mensen denk ik niet. Ik wil naar Jezus, ja, ja, heel goed. Maar we willen niet vroegtijdig sterven, dat is het plan van de duivel, niet van God. De zegen van Abraham zegt dat wij in lengte der dagen oud zullen worden, in goede ouderdom zullen heen gaan. En God, dat is Gods plan, dat is Gods wil. Maar we ontvangen het vaak niet. En dan staat er in Spreuken 10, die mag je even opzoeken, vers 27. De vrezen des Heren, Spreuken 10 vers 27, de vrezen des Heren vermeerdert de dagen. Oké. De vrezen des Heren vermeerdert de dagen. Maar de jaren van de goddelozen worden bekort. Dat is wat? Het vermeerdert je dagen, de vrezen des Heren. 3. Het is een schuilplaats tegen onheil. Spreuken 14, vers 26. Nou, we gaan snel, hè? Maar we zitten nog steeds in Spreuken. Ligt allemaal bij elkaar. Spreuken 14, 26. In de vrezen des Heren is een sterk vertrouwen. En dan staat er in het Engels, has a secure fortress. Het is een sterke burcht. En voor zijn kinderen zal hij een toevlucht zijn. Psalm 91 kom je dan ook heel erg op. De schaduw van de Allerhoogste. Dan word je in een vesting gezet, in die sterke burcht. En dan staat hier dat de vrezen des Heren dat veroorzaakt. De vrezen des Heren zorgt ervoor dat je in die burcht gezet wordt. 4. Het beschermt tegen bezoeken van de kwade. Wie wil dat? Wie wil lekker beschermd zijn, rustig kunnen slapen, geen gekkigheid in de nacht? Man, wat moeten we veel mensen bevrijden van mensen die bezoekjes krijgen in de nacht? Dat is een bende, kan ik je vertellen. Mensen die worden aangerand zelfs in de nacht. Mensen die worden verkracht door demonen in de nacht. Dat is niet goed. Dat willen we niet, toch? Oké. Moeten we vrezen des Heren hebben. Let op. Spreuken 19, vers 23. Spreuken 19, vers 23. De vrezen des Heren is ten leven. Verzadigd overnacht men door geen kwaad bezocht. Halleluja. Ik ben een keer bezocht in mijn slaapkamer door zo'n vies ding. En ik kreeg een druk op mijn borst en de adem ging weg. En het enige wat ik nog uit kon prevelen was: Jezus, net aan zo. En dat ding ging als sneeuw voor de zon weg. En ik dacht: halleluja, dank u Jezus. Hier zit ik niet op te wachten. Hier zit ik niet op te wachten, jongens. Maar ik weet wel dat de naam van Jezus Christus, de naam boven elke naam, vrezen des Heren hebben we nodig om hier tegen te strijden. Wegwezen. Oké. 5. Het zorgt voor rijkdom, het zorgt voor eer en het zorgt voor leven. Nou, dat is wat. Spreuken 22 vers 4. Hier moet je enthousiast van worden, jongens. Er zijn wat beloftes. Spreuken 22 vers 4. Het loon van nederigheid, de vrezen des Heren, is rijkdom, eer
en leven. Halleluja. Het loon van de vrees des Heren is rijkdom, eer en leven. God is een goede vader. Wij leven onder de zegen van Abraham. Amen. God wil dat wij gaan zoeken naar de waarheid en naar openbaringen. Ik geloof echt, constant als de Heilige Geest op mij spreekt, zegt die Rick, deel de openbaringen die je krijgt. Deel de openbaringen. De waarheid moet terugkomen in het lichaam van Christus. Er zijn zoveel leugens, het is niet normaal. Net als die man die ik toen sprak. Ja, ik weet niet zeker, ik zit in een burn-out. Ik weet gewoon niet of God mij hiervan... Oké, man, lees het woord, alsjeblieft. Pak openbaring, want God heeft het 2000 jaar geleden al geregeld. De duivel is degene die jou dit aandoet. God wil dat je leeft. God wil dat je leeft. Pak de openbaring. Lees het woord. Maar dus met de vrezen des Heren. Maar volk gaat ten onder en door een gebrek aan kennis, zegt God constant. Gods opdracht is dat wij dit wetboek, die Bijbel, waar dus dit soort dingen gewoon in staan, halleluja, je leest net die teksten, die moeten wij overdenken dag en nacht. Dag en nacht. Jozua krijgt de opdracht van God, laat deze woorden uit dit boek niet uit je mond wijken. Als jij dat doet, als jij dit niet bestudeert en niet uitspreekt uit dit woord, dan doe je niet wat God van je vraagt. Dat is best een probleem. Dan moet je, doe het als je, ga het gewoon doen, oké? Ga gewoon die Bijbel lezen. En zie ook, want dat is het mooiste, dat je er enthousiast van wordt. Man, ik was vanochtend nog eventjes en dan zie ik weer allemaal nieuw. En denk ik, wow, shit, ik moet straks wel echt weg. Maar dat is bizar, dat woord, dat is levend. Mits je het met de geest van God doet. Je gaat er enthousiast van worden, echt. Je gaat merken dat op het moment dat je dit gewoon gaat doen, vanuit een opdrachthouding, soms is dat ook gewoon goed. Dat je denkt, weet je wat, het is gewoon belangrijk voor mij. Ik kan het niet veroorloven. Weet je, er staat letterlijk in het woord van God, dat hebben we net gelezen, dat de kinderen van jou zullen de aarde beërven. Jouw nageslacht zal zegenrijk zijn. Doe het dan in ieder geval voor je kinderen. Toch? Waarom niet? Pak het, ga het doen. En vervolgens zal je zien dat het steeds makkelijker gaat en dat je enthousiast wordt. Want dan komt de geest van God erin. Kijk, wat ik interessant vond, ik zat een stukje over Fear of the Lord ook van Derek Prince te lezen. Derek Prince, halleluja. Kies alsjeblieft je onderwijzers uit, jongens. Pak de vijfvoudige bediening leraren en ga dat luisteren. Want echt, het is machtig. Die gast, die werd machtig gebruikt. En die onderwijst op een gegeven moment, dat vind ik zo mooi. Dan heeft hij een publiek van duizenden mensen. En dan zegt hij ook, weet je, ik geloof gewoon niet dat hier luie mensen zitten, zegt hij. Ik geloof het niet. Ik geloof het nu ook niet. Geen luie mensen. We zijn Nederlanders, amen. We werken hard voor ons geld. We moeten studeren. We moeten allemaal dingen willen we doen om onszelf te ontwikkelen. We zijn niet lui, toch? Maar hoe kan het dan dat de gemiddelde christen dat woord van God niet open krijgt elke dag? Hoe kan dat? En hij zegt, en dat is wel interessant, niet per se, niet dat het dus een aanklacht wordt, maar hij zegt, dat komt omdat er een geestelijke waarheid in verborgen ligt die duivel niet wil dat jij het weet. Het is een geestelijke strijd. Als het puur natuurlijk zou zijn, hebben we hier geen moeite mee. Geen moeite. Want wij zijn hartstikke volk die veel wil leren. Yo, ga een studie doen, die mensen verslinden die boeken. Zulke pillen. Ik heb iemand op mijn werk, die is recht aan het studeren, die komt met zulke apparaat aan. Gaat die hele nacht door zitten spitten. Denk ik, in het natuurlijke kunnen wij dat. Leren. Maar als het om het woord van God gaat, is het in één keer lastig. En doe je ogen ervoor open, zodat het dus een geestelijke strijd op rust. Breek er doorheen. Zegt die duivel, ik heb geen voordeel. Ik ga gewoon dat woord van God lezen. En die dingen die erin staan, die openbaring, die ga ik pakken. En die beloftes die ik net allemaal opnoem, die zijn ook voor mij. Amen. Die ga ik doen. Die ga ik pakken. Ik ga ervoor. Alright. Nogmaals. Ik zeg, je moet. Belangrijk is wel te beseffen, als het om de redding gaat, hoef je dat niet te doen. Oké? Het enige wat je dan hoeft te doen is in Jezus Christus geloven. En met je mond beleiden dat hij Heer is. Dan kom je voor de eeuwigheid, word je gered. Maar als jij hier op aarde je beloofde land in wil nemen, en voor je familie wil zorgen, voor jezelf wil zorgen en de beloftes van God wil ontvangen, dan moet je dit woord kennen, spreken en geloven met heel je hart. En dan moet het niet uit je mond wijken. Oké? Anders loop je verdwaald rond, de hele leven, en je hele leven rond je loop je hier in cirkeltjes. En je wordt constant aangevallen door de duivel, en het is één grote ellende. En vervolgens kom je hopelijk echt gewoon in de hemel, want dat zegt het woord van God. Dus daar is niet veel voor nodig. Maar het zou wel zonde zijn wat mij betreft.
Gemiste kans, toch? Alright. Hoe krijg je de vreze des Heeren? Hoe krijg je de vreze des Heeren? We gaan naar Spreuken 2. Want we willen dus de vreze des Heeren, want dan krijgen we allemaal openbaringen en beloftes gaan we ontvangen. Maar hoe komen we nou aan die vreze des Heeren? Mooi is, Spreuken 2, vanaf vers 1. En het mooie is dat als je zo'n vraag hebt, dat het woord van God gewoon het antwoord geeft. Dus dat is altijd goed. Hoe krijg ik het? Dat hoef ik niet zelf te verzinnen. Spreuken 2, vanaf vers 1. En mijn zoon, als je mijn woorden aanneemt en mijn geboden bij je opbergt, om je oor acht te doen slaan op de wijsheid, als je je hart neigt naar het inzicht, als je roept om het verstand, je stem laat klinken om inzicht, als je het zoekt als zilver en het naspeurt als verborgen schatten, als je dat allemaal doet, dat is bij mij allemaal groen, dan zul je de vreze des Heren begrijpen. De kennis van God zul je gaan vinden. Want de Heere die geeft immers wijsheid. Uit zijn mond komen kennis en inzicht. En volgens de rest van die hele spreuk, die is ongeveer geel bij mij. Hij houdt voor de oprechte wijsheid gereed. Hij is een schild voor hen die in oprechtheid hun weg gaan. Staat er in vers 9. Dan zul je gerechtigheid en recht begrijpen. En billijkheid, dat betekent eerlijkheid, redelijkheid, op elk goed spoor. Ja, in je hart zal wijsheid komen, zegt God. En kennis zal aangenaam zijn voor je ziel. Bedachtzaamheid zal over jou waken. Inzicht zal je beschermen. Vers 12. Het zal je redden van de verkeerde weg. Van een man die verderfelijke dingen spreekt. Ik geloof, het zal je behoeden voor verkeerde relaties. 100%. Sterker nog, ik geloof het niet alleen. Het staat hier gewoon het woord. Halleluja. Vers 16. Om je te redden van de vreemde vrouw. Die zooi op het internet. Die verleidingen. Die bende. Het zal je ervan redden, want dat is een valstrik van de duivel zelf. Maar als jij in het woord van God zit, als jij roept om wijsheid en naar speurt als een schat. Ik weet niet of je wel een schatzoekertje hebt gespeeld, maar dan kun je niet met je duim in de mond op de bank gaan zitten. Moet je iets doen? Zoek, zoek, zoek en je zult vinden. Halleluja. Graaf in dat woord. Lekker man. Dat is toch top? Dan zul je de vreze des Heeren begrijpen. En de kennis van God zul je vinden. We gaan door naar Spreuken 3. Er staan nog een aantal dingen namelijk. Mijn zoon, vergeet mijn onderricht niet. En laat je hart mijn geboden in acht nemen. Want lengte van dagen en jaren van leven en vrede zullen ze voor jou vermeerderen. Halleluja. Dan staat er, mogen goedertierenheid en trouw jou niet verlaten. Bind ze om je hals. Schrijf ze op de tafel van je hart. Vind gunst en goed verstand in de ogen van God en mens. Vertrouw op de Heere met heel je hart en steun op je eigen inzicht niet. Ken hem in al je wegen. Dan, dat wordt weer geel, zal hij je paden recht maken. Wees niet wijs in eigen ogen. Vrees de Heere en keer je af van het kwade. En dan vervolgens weer, het zal een medicijn zijn voor je navel, een verfrissing. Voor je beenderen. Vereer de Heere met je bezit, met de eerstelingen van heel je opbrengst. Dan zullen je schuren gevuld worden met overvloed. En je perskuipen overlopen van nieuwe wijn. Hier moeten we enthousiast van worden als lichaam van Christus. God zegt gewoon heel simpel, doe dit, dan ontvang je dit. Doe dit, dan ontvang je dit. Het is super simpel. Het evangelie is ook heel simpel. Ik zeg altijd, redding kost je helemaal niks. Maar de beloftes van God beërven kost je alles. Maar lever je ook alles op. Halleluja. Dat is een goed woord, hè? Daar worden we enthousiast van. We moeten allemaal dingen doen, hartstikke goed. Er staat gewoon, vergeet zijn onderwijs niet. Neem zijn geboden in acht. Doe goed naar mensen. Wees trouw. Bind het om je hals. Schrijf het op de taal van je hart. God beseft ook, er zitten aanvallen op van de duivel. Ze proberen het constant te roven van je. Zorg ervoor dat het niet gebeurt. Vertrouw op de Heer met heel je hart. Ga niet op je eigen inzicht leunen, zegt hij. Doe dat niet. Hoeveel christenen doen dat? Ja, ik denk wel dat dit verstandig is. Dat klinkt als je eigen inzicht. Ik zou zeggen, Gods woord zegt dat ik dit moet doen, dus ik doe dit. Dan zal ik dit krijgen. Klinkt veel meer als Gods verstand. Oké, laten we dat gaan doen. Wees niet wijs in eigen ogen. Keer je af van het kwade. Stop met zonde doen. Stop ermee. Dat is makkelijk gezegd. Heilige Geest gaat je helpen. Maar het is dus belangrijk om de Gods beloftes te ontvangen in je leven.
Ik geloof dat zoveel mensen onder drukking en onder bende, onder plannen van de duivel hangen, omdat ze gewoon deze principes niet gaan doen. Omdat ze het niet pakken. Vrezen des Heeren. Psalm 34, vers 12. Dat ga ik voorlezen gewoon. Kom, kinderen, luister naar mij. Ik zal jullie de vrezen des Heeren leren. Dit is dus echt wat de geest van God doet. God zegt daar, kom, zegt hij. Kom naar mij. Luister naar mij, zegt hij. Psalm 34, vers 12. Ik zal jullie de vrezen des Heeren leren. Wie is de man die vreugde vindt in het leven, die dagen lief heeft om het goede te zien? Er staat er, behoed je tong voor het kwaad en je lippen voor het spreken van bedrog. Keer je af van het kwaad en doe het goede. Zoek de vrede en jaag die na. Halleluja. Er zijn zoveel beloftes die wij hebben ontvangen, maar er zijn ook zoveel voorwaardes. Dingen die God gewoon zegt, als je dit doet, dan dit. Pak het alsjeblieft. Ga het doen. Wees geen hoorders van het woord, maar doeners van het woord. Jacobus zou zeggen, jullie kunnen hier allemaal zitten en het horen en denken, ja, het staat in de Bijbel, is een goed woord. Maar Jacobus zou zeggen, als je dit niet gaat doen en toepassen in je leven, dan is jouw geloof dood. En dan zal het niks te werk stellen. Sterker nog, dan ben jij, zoals Jezus zei, grond, verschillende soorten grond, en dan ben jij diegene waarbij het niet in goede aarde valt. Waarbij de duivel komt om het te roven. En dit is precies wat Derek Prins zegt. Hij zegt, de duivel is er kippen bij om het te roven, die principes. Zodat je het maar niet gaat ontdekken. Zodat je maar niet die openbaring krijgt. Maar de beste manier om dat te voorkomen is om het gewoon te gaan doen. Gewoon gaan doen. Gewoon vanavond, lekker op de bank of boven, ergens. Je laat gewoon, doet gewoon die Bijbel open. Dat is heel makkelijk. Je slaat hem zo open zo. Ga je gewoon lezen. Niet moeilijk gaan lopen doen. Maar zorg ervoor dat je dat woord gewoon gaat in je gaat prenten. Gewoon tegen de Heilige Geest zeggen, dank u Heilige Geest, dat u in mij woont. Dat u mij openbaring gaat geven. Halleluja, dat is een goed begin, toch? Wat is de vrees des Heren wel? Oké? Heel veel dingen zijn wel langsgekomen. Maar het interessante is, als je dit soort dingen gaat doen, dat je God gaat zien zoals Hij echt is. En het interessante is, dat als je Exodus 19 gaat kijken... Want wat er eigenlijk moet gebeuren is, wat ik net met al die stappen ook zeg, dat je af moet keren, dat je het woord van God in moet gaan, dat je in zijn tegenwoordigheid moet gaan komen, hem moet gaan zoeken, gaan naspeuren naar die wijsheid. Wat je dan eigenlijk gaat doen, er staat een fantastisch mooie schaduwzijde in de Bijbel, dat is dat Mozes naar God toe gaat op de berg. Hebreeën spreekt er constant over, Paulus spreekt erover, laten we met vrijmoedigheid de troon van genade bestormen. Laten we die berg opgaan, zoals 2 Korinthe 3 schrijft dat zo mooi, zoals... Mozes, die bedekking op zijn gezicht moest leggen, zo gaan wij nu ook die berg op, maar wij hebben die bedekking niet meer nodig. Maar wij zullen dan van glorie tot glorie gaan, van heerlijkheid tot heerlijkheid. Dit is echt een fantastische schaduwzijde van hoe wij tegenwoordig naar Gods troon gaan. Hoe wij die berg Sinaï op gaan klimmen. Oké? Wat gebeurt er dan? Exodus 19, vers 16. Want wat er dus gaat gebeuren, op het moment dat wij dus die stappen gaan doen, ons heilige... Het woord van God in zijn tegenwoordigheid gekomen, dan staat er in het woord van God, dan zullen wij de vrees des Heren begrijpen, amen. En vervolgens zullen we belofte beërven, amen. Mozes gaat dit doen, Mozes gaat naar God toe, samen met het hele volk. En dan gaat hij de vrees des Heren begrijpen, moet je opletten wat er gebeurt. Exodus 19 vers 16, en het gebeurde op de derde dag, toen het morgen werd, dat er op de berg donderslagen, bliksemflitsen en een zware wolk waren. En zeer sterk bazuingeschal, zodat al het volk dat in het kamp was, beefde. Mozes leidde het volk uit het kamp, God tegemoet. God was op die bergen. Zij stonden onderaan de berg. De berg Sinaï was geheel in rook gehuld, omdat de Heere er in vuur neerdaalde. De rook ervan steeg omhoog als de rook van een oven. En heel de berg beefde hevig. Het bazuingeschal werd gaandeweg zeer sterk. Mozes sprak en God antwoordde met een stem. Toen daalde de Heere neer op de berg Sinaï, op de top van de berg. De Heere riep Mozes naar de top van de berg en Mozes klom naar boven. Dit is dus een schaduwzijde van hoe wij tegenwoordig in de tegenwoordigheid van God kunnen komen. Pakken we het? En God, en hier laat een beeld zien van wie God vervolgens is. En hoe hij zich openbaart aan Mozes. En hoe hij zich ook openbaren kan aan ons.
De Heere zei tegen Mozes, ga naar beneden, waarschuw het volk. Anders zullen zij doordringen tot de Heere om hem te zien en zullen velen van hen vallen. In die tijd was het nog niet bedoeld dat Gods volk allemaal naar hen toe ging. Tegenwoordig wel. Amen. Ook de priesters die tot de Heere naderden, moesten zich heiligen. Anders zal de toorn van de Heere over hen losbarsten. Amen. Dat is in dat opzicht wel Oude Testament, want de toorn van God heeft Jezus gedronken. Amen. Dus daar hoeven we niet bang voor te zijn. Wij mogen allemaal met vrijmoedigheid naar de troon van genade gaan. Allemaal die berg beklimmen. God van aangezicht tot aangezicht gaan aanschouwen. Maar God is niet veranderd, kan ik je vertellen. God is nog steeds de God dat als hij op een berg verschijnt, dat er donderslagen, bliksemflitsen, weet ik veel wat voor allemaal heftige aardbevingen gebeuren. Dat is onze God die wij dienen. Amen. En dat is de God die wij ook gaan zien en gaan ervaren op het moment dat wij deze principes gaan toepassen. En dan kan ik je vertellen, dan ga jij niet meer twijfelen of God goed is. Jij gaat niet meer twijfelen of God krachtig is. Jij gaat niet meer twijfelen of misschien de hele wereld wel niet zijn knie moet buigen voor de almachtige God. Gaat niet gebeuren, want God gaat je openbaren met kracht. Zoals ik in het begin vertelde, in die hal waar ik was op mijn werk. Op een gegeven moment was ik daar, en het is al best wel een tijd geleden, een beetje begin aan onze bediening. En we waren er ook mee bezig, van Heer, wat Mozes op een gegeven moment zegt, die komen straks nog op. Mozes zegt, Heer, toon mij uw glorie. Kennen jullie die tekst? Heer, laat mij uw heerlijkheid zien. En ik bad dat ook uit. Dat is een gevaarlijk gebed, kan ik je vertellen. Weet je wat er gebeurde? Sommige mensen kennen het. Wat mooi is, wij draaien ook nachtdiensten, dus er stond zo'n bed, hoe heet dat? Matras. Dus ik dacht, oké, Heer, ik wil gewoon dat uw kracht zo krachtig komt, dat ik niet meer op mijn benen kan staan. Ik wil dat gewoon. Ik was niet vaak in de geest gevallen en zo, van de kracht van God dat zo sterk op je komt. Ik zei gewoon tegen God, ik wil gewoon uw kracht ervaren. Ik wil gewoon weten wie u bent. Niet een slappe hap, maar gewoon kracht wil ik gewoon ervaren van u. En ik ging naar hem toe en ik vroeg gewoon aan de Heilige Geest, Heer, laat mij gewoon uw glorie zien. En ik ging voor de matras staan, want ik voelde al een beetje nattigheid. Nou, wat er gebeurde, de kracht van God kwam op me en ik begon helemaal zo te shaken en te trillen, weet ik veel wat er allemaal gebeurde. Beetje zoals die berg, alleen dan nog een heel klein beetje maar, denk ik. Ik geloof dat het allemaal veel sterker kan worden. Ik stond voor dat matras en ik zei, Heilige Geest, is dit alles? Ja, sommige mensen denken, oh, dat is eer oneerbiedig. Wij moeten dorstig zijn naar meer van God. Wij moeten het naspeuren. Wij moeten er achteraan jagen, amen. Dus ik zei, Heilige Geest, ik wil meer ervaren. Ik wil gewoon niet meer kunnen staan. En wat er gebeurt? Ik sta te wankelen. Ik ga een soort naar voren en ik word achterover geklapt gewoon. Alsof ik gewoon echt een zet kreeg. Zo bam. En ik lag daar. En ik begon te lachen. En ik wow, halleluja. En het was gewoon een tinteling over me heen. En het was licht. Ik weet niet wat het allemaal was. Maar ik denk dat het een heel klein beetje was van wat Mozes op die berg heeft gezien. Heel klein beetje. Heel klein beetje. En ik gun jullie allemaal dat zo. En daarom ben ik er ook fel op, dat we gewoon naar hem toe moeten gaan. En gaan moeten hunkeren en dorsten en willen. Dan zullen we de vrezen des Heer. Man, als je dat ervaart, dan denk je, wauw Heer. Halleluja. U bent machtig. En dan krijg je een vrezen des Heeren, geloof ik. Ik geloof dat ik daar een klein beetje van gezien heb. En dat er nog veel meer gaat komen. Halleluja. Oké. Even door. In Exodus 33 mag je zelf thuis opzoeken. Dat nog een keer het verhaal. Hier komt het volk. Maar dan gaat hij het nieuwe verbond gaat hij halen, Mozes. Amen. Dan gaat hij met de stenen tafelen. Nou, we gaan het toch lezen. Leuk. Exodus 33, let op. Ah, is gewoon te mooi. Exodus 33, vers 18. Daar staat het namelijk. Toen zei Mozes, toon mij toch uw heerlijkheid. Speur ernaar, zoek ernaar. Toon mij toch uw heerlijkheid, Heer. Staat in vers 19, maar hij zei, God zei, ik zal al mijn goedheid bij u voorbij laten komen, en in uw aanwezigheid zal ik de naam van de Heere uitroepen. Maar ik zal genadig zijn voor wie ik genadig zal zijn, en ik zal mij ontfermen over wie ik mij ontfermen zal. Hij zei verder, u zou mij aangezicht, dit geldt voor Mozes, hè, dit geldt niet meer voor mij, dat voor ons, dat is heel belangrijk, 2 Korinthe 3 staat dat. Maar voor Mozes gold dit, u zou mijn aangezicht niet kunnen zien, want geen mens kan mij zien en in leven blijven. Ook zei de Heere, zie, hier is een plaats bij mij waar u op de rots moet gaan staan. En dat zal gebeuren als mijn heerlijkheid voorbij trekt, dat ik u in een kloof van de rots neerzetten zal en u met mijn hand zal bedekken totdat ik voorbij gegaan ben. En zodra ik mijn hand wegneem, zult u mij van achteren zien, maar mijn aangezicht zal niet gezien worden.
God moest Mozes tegen zichzelf beschermen. Als hij daar God zou gaan ervaren en zien, zou hij dood neervallen. Exodus 34, als we doorlezen. Toen zei de Heere tegen Mozes, houd voor mij. Oh, we slaan even iets over. Vanaf vers 9 doen we. 34, 9. Hij gaat die stenen tafelen. Hij zegt, God, je moet morgen bij me komen. En dan staat er... nee, we doen vanaf vers 4. 34, 4. Toen hiel Mozes twee stenen tafelen uit, zoals de eerste. En Mozes stond vroeg in de morgen op, klom de berg Sinaï op, zoals de Heer hem geboden had. En nam de twee stenen tafelen in zijn hand. Hij ging naar God toe. Zo moeten wij ook naar God toe gaan. 's Ochtends vroeg. Lekker. Hartstikke leuk, naar God toe. Toen daalde de Heere neer in een wolk, ging daar bij hem staan en riep, en Mozes riep de naam van de Heere uit. Hij ging hem groot maken. Toen de Heere bij hem voorbij kwam, riep Mozes, Heere, Heere, God barmhartig en genadig, geduldig en rijk aan goede tierenheid en trouw. Die goede tierenheid blijft bewijzen aan duizenden, die ongerechtigheid, overtreding en zonde vergeeft, maar die de schuldige zeker niet voor onschuldig houdt. En ongerechtigheid van de vaders vergeld aan de kinderen van de kleinkinderen, tot in het derde en vierde nageslacht. Toen haastte Mozes zich, knielde ter aarde. Hij boog zich neer en zei, Heere, als ik nu genade in de ogen gevonden heb, laat de Heere dan toch in ons midden meegaan. Vervolgens gaat hij weer pleiten voor het volk. Wat hier gebeurt, op het moment dat hij die berg opgaat, wat er dan gebeurt, is krijgt hij vrezen des Heeren. Moet je kijken wat hij uitroept naar God. Hij begint te proclameren, God, barmhartig en genadig. Geduldig en rijk aan goede tierenheid en trouw. Hij begint de grootheid en de waarheid over God te bezingen. Hij krijgt daar openbaring over wie God is. Hij krijgt daar vrezen des Heren. Halleluja, iedereen denkt, wow. Morgenochtend zijn jullie allemaal op de berg. Lekker. Of vanavond al. Mozes doet het ons voor. Mozes is een schaduwzijde in het Oude Testament van hoe wij tegenwoordig met God kunnen leven. Man, wij hebben nog niks gezien, zegt God, nog niks. Vervolgens krijgt hij openbaring. Vervolgens gaat God hem de wet geven. Het verbond. Staat er ook, vanaf vers 10, staat er boven, vernieuwing van het verbond. Wij hebben niet meer de wet, maar wij hebben een genade, amen. Wij hebben het Nieuwe Testament, het Nieuwe Verbond. Het verbond met Jezus. Wij zijn teruggeplaatst in die zegen van Abraham, amen. Dat is altijd goed om even te beseffen. Maar Abraham krijgt hier wel woorden van God. Openbaring, kennis, dingen gaat God met hem delen. Dit gebeurt ook als wij in de tegenwoordigheid van God komen. Gaat God openbaren, zijn kennis delen. Zijn beloftes gaat hij aan ons openbaren. Alright? Dit moeten wij ook doen, naar God gaan. Voorwaarden moeten we aan doen. We moeten gewoon actie ondernemen, onszelf heiligen. Dan zullen we openbaring krijgen van God. Dan zul je vrezen des Heren krijgen. Dat moet wel, man. Als je dat soort ervaringen echt, je kan er niet omheen. Dat je denkt, wauw, God is echt groot. En ik kan je ook vertellen hoe snel door de duivel weer geroofd kan worden. Want ik heb die ervaring gehad. En vervolgens, als je daar niet op blijft gaan, wordt het gewoon keihard geroofd, kan ik je vertellen. En word je gewoon weer lekker lauw. En word je gewoon weer lekker vol met ongeloof gestopt. Maar vanaf dat moment, man, ik had het gevoel dat ik zweefde. En op het moment dat ik dat weer terugkrijg, heb ik dat weer. Halleluja. En het gaat steeds makkelijker, omdat je weet wie God is. Amen. Dat je de weg kent. Zo belangrijk. Dan kom je bij 2 Korinthe 3, dat we God van heerlijkheid tot heerlijkheid moeten gaan aanschouwen. Oké. Waar het vaak fout gaat. Het gaat vaak fout bij het feit dat wij proberen om zelf onze problemen op te lossen. Om het zonder God te doen. Niet de Bijbel te lezen, niet in de tegenwoordigheid van God komen. 10 minuutjes per dag je gebedje opzeggen en dan weer snel lekker doorgaan met je leven. Ik kan je vertellen, dat is niet wat de Bijbel beschrijft van wat we moeten doen. Ik ben bang dat die beloftes die er allemaal staan, dat ook echt ingewikkeld wordt om het te ontvangen. Echt lastig. Dus doe dat niet. Ga het niet zelf oplossen. Ga geen eigen God spelen. Ga je geen zorgen lopen maken. Staat in Gods woord. Ga je geen zorgen maken. Sterker nog, als je in Gods woord gaat lezen, gaan die zorgen vanzelf weg. Wat er vaak fout gaat, is dat er geen heiliging is. Er is geen heiliging voor God. God is duidelijk. Stop met zonde doen. Keer je af van het kwade. Stop ermee. Heilig jezelf. God zal terugkeren om zijn spotless bride te halen. Om zijn witte bruid. Die bruid die moet geheiligd worden. Ik geloof ook echt dat het is op aarde gaande. Als ik die predikingen hoor van gasten in de kracht wandelen, die zeggen allemaal, we moeten ons bekeren van die zonde. We moeten stoppen met die patronen, met dat allemaal, dat compromissen sluiten ook. Met de wereld.
Ja, dit kan wel, dit kan. Kan niet. Kan niet in Gods ogen. God is een heilig God. God is heilig, machtig. Kan niet. Stop ermee. Het is geen heiliging, daardoor gaat het vaak fout. Mensen maken geen tijd voor God. Of mensen geloven God niet. Of ze doen het zonder de Heilige Geest. Dat is ook een groot probleem. Anders kan je het sowieso niet. Vanuit je menselijke kracht ga je dat nooit doen. Vanuit de verlangen van de Heilige Geest wel. En die hebben we allemaal ontvangen, amen. Als je nog niet ontvangen hebt, kom je zo dadelijk naar voren gaan voor je bidden. Komt helemaal goed. Maar dat God niet geloven, dat is ook zo belangrijk. Je moet geloven dat wat ik nu zeg, dat als je dit, dat dat werkt. Je moet het geloven, anders ga je het niet doen. Je moet het doen. Je moet het pakken, zeg maar, in je geest. Dat je denkt, ja, als dit Gods woord het zegt, dan is het waar. Amen. Als God woord zegt, doe dit, dan ontvang ik dit, dan is het waar. Dat is belangrijk, je moet het geloven. All right. Veel mensen komen hun beloofde land hier op aarde nooit in. Veel mensen zullen de profetische woorden die over hun eigen leven gesproken zijn, zullen ze nooit bereiken. Omdat ze het niet doen. Omdat ze niet de stappen doen die God van hen vraagt om hun beloftes te beërven en de openbaringen te krijgen. Sommige mensen blijven hun hele leven ziek, zijn gewoon gelovig. En ik zeg niet dat het meteen helemaal fout is, het is alleen zo zonde. God heeft die beloftes voor je, God wil het je openbaren. En je ziet, ik heb zoveel mensen gezien, die dat boek bijvoorbeeld van Tom de Wal, over die openbaring, over Jezus aanraken, over die genezing. Die dit gaan lezen. 3 weken later volledig gezond. Waarom is dat? Omdat ze het pakken, omdat ze het speuren. En ik zeg niet dat het boek heilig is. Nee, er zijn allemaal bijbelteksten in die jou leren wat het doet. Amen. Dat hebben we nodig. Alright. We gaan afronden. Je hebt een vraag, ja. Precies. Ja, en dan nog veel krachtiger. Ja, klopt. Dat klopt hoor. Ik probeer ook vaak de slag te maken naar het Nieuwe Testament. Maar belangrijk is wel dat het Oude Verbond en het Nieuwe Verbond, dat moeten we goed begrijpen. En we moeten vooral begrijpen dat de principes en God zelf niet veranderd zijn. Dat het vaak schaduwzijden zijn van hoe we nu er tegenwoordig in kunnen kijken. Dus we kunnen wel heel veel mooie lessen leren uit het Oude Testament. Alright. Ik geloof gewoon echt, als we dit gaan doen jongens, als we het woord van God gaan bestuderen, tijd met hem, dan gaan we openbaringen krijgen. Het is heel simpel, als jij het woord van God leest, en je ziet daar constant staan, dat God zich openbaart, met namen die hij zelf zichzelf geeft, en die hij zegt, ik ben dit, dan ga je dat op een gegeven moment in je leven, gaat dat toepassing worden. Als jij constant ziet dat er Yahweh Rapha staat, wat betekent, ik ben de Heer, uw geneesheer. Als jij dat constant ziet, en God in zijn machtigheid, en God zegt tegen jou, ik ben Jehovah Rapha, ik ben de Heer uw genezer. Hoe kan het zo zijn dat je met ziekte in je lichaam nog loopt? Ik geloof dat dit de sleutel is. Ga het doen. Ga de openbaring pakken. Daag God uit. Laat me uw heerlijkheid zien. Halleluja. Samen met de geest van God. Amen. All right. Ik ben Jehovah Jireh, de Heer die voorziet. Ik ben Yahweh Mkadesh, de Heer die u heiligt. Ik ben Yahweh Shalom, de Heere van de vrede. Ik ben Yahweh El Shaddai, God de Almachtige. Ik ben Yahweh Nissi, de Heere mijn banier. Ik ben Yahweh Tzitkenu, de Heere onze rechtvaardigheid. Ik ben Yahweh Roi, de Heere is mijn herder. Halleluja. Ga de openbaringen nemen. Dit is God. God wil zichzelf openbaren aan jou. God wil laten zien dat hij dit is. En hij wil dat je hem gelooft. En als er geloof komt, komen de wonderen en tekenen. Halleluja. Alright. Kom lekker staan. De laatste. Ja, er zijn allemaal teksten bij. Die laat ik je zo even zien, ja? Dank u, Vader. Laten we ons richten op hem. Dank u, Heer. Dank u wel, Heer God, dat u goed bent, Heer. Dank u wel dat u heilig bent. Dank u wel dat u machtig bent. Dank u wel, Heer God, dat u zo genadig bent, Heer. Dat u die kloof heeft doen herstellen door Jezus. Zodat we dit kunnen prediken, Heer God, als waarheid. Dat we naar u toe kunnen gaan, vrijmoedig, zonder schaamte.
zonder twijfel. We kunnen zeggen, Heer, ik kom bij u. Ik kom bij u. Halleluja. Ik doe al die zooi weg uit de wereld. Al die zonde, al die twijfel, al die onrust, al die zorgen maken. Ik ga gewoon met u zitten. Halleluja. Ik vind het zo heerlijk. Dat ik s'avonds meestal geen tv kijk en dat ik gewoon lekker met God zit. Ik vind het top. Halleluja. Ik vind het heerlijk. En ik geloof gewoon, als je hier stappen in gaat zetten, je zult er verslaafd aan worden. Echt waar. Dat is waar we voor gemaakt zijn. Om met God tijd te spenderen. Om hem te leren kennen. En vervolgens, we zullen zo fantastische dingen om ons heen zien. En we zullen alleen nog maar enthousiaster worden. En zeggen, Heer, geef ons meer. Vertrouw ons meer toe. Doe uw ding. We houden u, Heere God, aan uw beloftes, Heer. En dat mag, want u zegt, uw beloftes zijn ja en amen. Ja en amen. Niet misschien. U zegt niet als, dan misschien. Nee. Als je dit doet, als je bij mij komt, dan zijn al die beloftes voor jou. Vader, dank u wel, Heer. Ik bid echt voor de geest van wijsheid en openbaring, Heere God. Dat het ons echt ons woord, dat dit woord, misschien is het een pijnlijk woord, en misschien zit je wel een beetje, ik weet het allemaal niet zo goed. Dat kan hoor. Maar ik bid echt dat je thuis zelf gaat bestuderen. Dat je het woord terug gaat, misschien luister je het nog een keer terug. En voornamelijk dat je gaat doen, dat je het gaat doen. Dat je het een kans geeft, dat je het woord gaat lezen. Gaat bestuderen. Dat je naar God toe gaat en zegt, Heer, hier ben ik. Halleluja. Geef me de vrees des Heer. Leer mij de vrees des Heren. Laat me uw grootheid zien, uw glorie zien. Man, als je God een paar keer van aangezicht tot aangezicht gezien hebt, wil je niet anders. Echt niet. Dank u, Jezus, daarvoor. Ik hou van u, Heer. En ik wil ook uitspreken, Heer God, dat we hebben nog niks gezien, Heer. We hebben nog niks gezien. Er komt nog veel meer aan, Heer. U wil het doen. U wil uw eindtijdkerk sterk hebben, Heer. Heilig. Machtig. Wonderen en tekenen zullen de gelovigen volgen. Man, wat is daar weinig van te zien in de huidige kerk. Het is tijd dat het weer gebeurt, dat de wonderen en tekenen ons volgen, dat de glorie van God zo sterk op ons rust. Mensen in onze ogen kijken en denken, wat heb jij, wat is dat? Dat je gezicht gloeit, zoals Mozes die van die berg afkwam. Halleluja. Dank u, Jezus. Ik bid echt een zegen over jullie uit, dat jullie het zullen pakken. En niet zullen laten roven door de duivel. Ik bestraf de duivel nu al voor alle plannen die hij heeft gemaakt. En misschien elke gedachte die hij nu al in je hoofd meteen opwerpt of tijdens de preek. Ik bestraf het en ik gebied het te gaan in de naam van Jezus Christus. Dank u, Jezus. Dank u, Jezus. Halleluja. God is zo machtig aan het werk. God is een waarmaker van zijn woord. En God bevestigt zijn woord. En dat zie je meteen. Halleluja. Halleluja. Dank u, Jezus. Halleluja. Alright. Wat ik kort wil doen, mijn oog valt. Ga maar heel even zitten. Het is echt klaar hoor. Maar het enige wat we nog moeten doen is het offer ophalen. Dus daar gaan we helemaal geen veel woorden aan vuil maken. Als je wil zaaien in het Koninkrijk van God, als je mee wil bouwen in wat God aan het doen is, dan geef ik je van harte de mogelijkheid om de kaartjes die op je stoel liggen, er ligt een kaartje en een pen, om het offer gereed te gaan maken. Als je het hebt over Gods woord, die waarheid is en beloftes, dan kun je het over geld, kun je ook je helemaal losgaan in de Bijbel. Amen. Amen. Het grootste principe die God daar geeft is, je zal zaaien en je zal oogsten. Zaaien en oogsten. Er ligt een zegen op het bouwen van het Koninkrijk van God. Je zult meedelen in de vrucht. Je zult meedelen in dat vele mensen bereikt worden door het evangelie. Ik geloof in een machtige, machtige, machtige beweging van God op aarde in deze tijd. Echt waar. Ik geloof God ervoor en ik hou hem eraan. Halleluja. Hij spreekt het niet voor niks tegen me, toch? Come on. Dank u, Jezus. Ik hoor net, je kan ook maandelijks geven. Halleluja. Goed zo. Fantastisch. Dat is geweldig. De ene maand die, de andere maand die. Helemaal goed.
Helemaal goed. Fantastisch om mee te bouwen. Plukte de vruchten van. Alright. Haha, nog helemaal niet laat, toch? Esther, wil jij nog een beetje... gaan we kijken of er... Ja, wil je dat doen? Offer opgehaald is. Right. Gewoon wat doen op dit moment. Ik wil ook een zegen uitspreken over het offer wat opgehaald is. Ook daarop dat Gods beloften waar zullen zijn. De zegen op zal rusten. Ik wil sowieso eens uitspreken de zegen van God op jullie levens. Dat je enkel omhoog zult gaan en niet omlaag. Dat je zult beseffen dat je de kop bent en niet de staart. Halleluja. De zegen van God op je rust. God de Almachtige zal met je meegaan. Halleluja. Hij gaat zelfs voor je uit, zegt het woord van God. Hij verslaat jouw vijanden nog voordat ze bij je komen. Geen plaag zal je tent naderen. Halleluja. Goedheid en gunst zullen jou volgen tot het einde van jouw leven. In goede ouderdom zul jij gezond blijven, zegt het woord van God. Halleluja. Dat hebben we nodig, toch? Dank u, God. Uw beloften zijn ja en amen. Dank u, Vader. Ik proclameer het als waarheid. Alright. Bij deze is de dienst afgesloten. Maar ik wil jullie wel echt de mogelijkheid nog geven om voor gebed te komen. Want wat God meteen over House Miracles zei, is: Rick, zorg ervoor dat er altijd mogelijkheid is voor gebed. Altijd mogelijkheid is voor genezing. Altijd voor bevrijding. Dus ook al is het laat, of hebben we het gevoel dat het laat is, want dat is het niet. Dan is het alsnog die mogelijkheid. Maar voel je ook vooral vrij om te gaan. Voel je vooral vrij om koffie te nemen. Om lekker met elkaar te connecten. Om te delen, om elkaar op te bouwen. Maar ik zou hiervoor zijn. Ik wil vragen om nog een paar mensen voor mee willen bidden. Voor mensen die gebed nodig hebben. Alright. Ga bidden voor je been. Halleluja. Alright. Dat is goed, hè. Iemand pakt meteen. Alright. Wees gezegend. En blijf heel dicht bij hem. Halleluja. Pauw. Doe maar uit, Remco, alsjeblieft. Ben je...